Hallo vrienden en welkom bij Ik ben Dolopje. Mijn naam is Roberto en we gaan vandaag een energiereading voor jullie doen. En we gaan eens even kijken wat de energie is. We beginnen dit keer met, eens even kijken. We beginnen met het wijsheid van het orakel. Dat is van dit dek. Om te zien wat de energie is om ons heen hangt. En we hebben bouwstenen. We hebben observering. We hebben de boodschap in de fles. En we hebben de waarheid. En ik wil graag nog een kaartje voor middenin en dat doen we met het sterrenlicht. En we hebben dubbele missie. Die kaart kwam al een tijdje geleden ook uit. We hebben kind van de kosmos. En we hebben moedige pionier. Hele mooie energie. De eerste kaart die we hebben is bouwstenen. Een bouwsteen is dat je aan het werk bent. Dus de kaart nummer 28 is een 10. Dat laat zien dat jij nummer 1 bent, dat alles bij jou begint. En je bent hier een fundering aan het bouwen. Een fundering voor jezelf. Bouwsteen. Al die stenen op de juiste plek neerzetten om een sterke fundering voor jezelf neer te zetten. Bouwstenen. En je hebt observeren. Dingen observeren om je heen, dingen bekijken, dingen onderzoeken. Heel belangrijk, hè? Dat je dingen onderzoekt. Dat je niet alles maar gekkeloos aanneemt wat ze tegen je zeggen van dit is het. Nee, het zelf bekijken, zelf onderzoek doen en dan ga je beslissen van hé, dit past bij mij, dit past niet bij mij, dit is een mooie bouwsteen voor mij, deze ga ik toepassen. En je hebt hier een dubbele missie. Dus je hebt een dubbele missie van de universe. Hoe dingen doen in deze wereld. Dingen veranderen. En je ziet hier allemaal lichtballen. Dat is energie die je de wereld inbrengt. En je hebt hier een boodschap in een fles. Er komt een boodschap naar je toe. Hele mooie energie. Je ziet hier een pelikaan. En je zit op een fles en in die fles zit een telefoon. Dus er komt een boodschap naar je toe. Dat is een hele belangrijke boodschap. En dat betekent ook dat je heel veel energie, dat je heel veel emoties los moet laten. Want het is in het water. En water is emoties loslaten. En het is een 15. Een 1 weer, dat jij nummer 1 bent, dat alles bij jou begint, is 5. Die 5 is, er komt verandering aan. En je hebt hier de waarheid. Dus ik had nummer 14, dat is ook een 5. En die verandering die eraan komt. Een waarheid komt aan het licht. Iets wat je hart raakt. Hè. Je ziet hier een uiltje. Je zit hier op een masker. Dus dat zijn dingen die worden in het licht gezet. Je hebt dingen geobserveerd. Waarheid komt aan het licht. En dat raakt je in je hart. Maar dat geeft heel veel verruiming. Hè. Je ziet die allemaal hartjes die uit het hart van de uiltje komen. Dus het geeft heel veel verruiming. En het is weer een 1, dus jij bent nummer 1, daar begint het mee. En het is een 4. Weer die fundering waar je op staat. Werken aan die fundering. Hoe sterker jouw fundering is, hoe mooier je leven wordt. En hoe makkelijker het ook wordt. Hè? Want dan sta je heel standvastig in alles wat je doet.
En je hebt hier kind van de kosmos. Prachtige energie. Je straalt als een engel. Hoe mooier je wordt, hoe meer je gaat stralen op deze planeet. Hoe meer mensen je gaat beïnvloeden met je positieve energie. In die pure kracht. En je hebt hier de moedige pionierroos. Oh, pionroos. Ik lees het verkeerd. De moedige pionroos. Een pionroos, dat is heel mooi. Dat zijn van die hele dikke knoppen. En als die open gaat, ja, dan kom je in die kracht te staan. Hele mooie energie. De moedige pionroos. Dus je bent heel moedig in alles wat je doet. En je steekt er heel veel energie in. Hè? Dat is het opbouwen van die energie. Het opbouwen van wat je graag wil in je leven. Ik wil graag als eerste een verklaring kaart voor de bouwstenen in universum. En dat doen we even met het gewone tarotdek. Dit is mijn oudste tarotdek. Hier is alles mee begonnen. Hiermee heb ik het ook geleerd. En daarmee is hij ook helemaal versleten. Voor de bouwstenen. En je hebt de zon. De allersterkste kaart van het dek. Dit is pure kracht, pure liefde. Dus je bouwt een fundering voor jezelf uit pure liefde. Hele sterke energie. Ja, ook weer afgebeeld met het innerlijk kind. Dus je bent aan het bouwen samen met je innerlijk kind voor een hele sterke fundering in je leven. En je hebt observeren. Dingen bekijken van links, van rechts, van boven, van onder. Dus kaart nummer 49 is een 13, is weer een 4. Alles voor die fundering. Om jezelf zo sterk mogelijk te laten worden. En je hebt het laatste oordeel. Ja, dat is zo'n mooie energie. Zo mooi zoals de universe het laat zien. Het laatste oordeel. Dingen worden in het licht gezet. Dat is ook wel de opstandingskaart. Het gaan staan voor jezelf. Ook weer in de drie-eenheid. Jij, je innerlijk zelf en de universe. Samen met het innerlijk kind. De all-seeing eye. Hele krachtige energie. Dus dingen observeren, dingen gaan inzien. De waarheid die aan het licht komt. Want je krijgt een boodschap van de universe. Een hele belangrijke boodschap. Dan gaat die boodschap universum. En je hebt de toren. En de toren is dat het in een flits gebeurt. In een flits krijg je deze boodschap. De toren. Ook heel veel mensen vinden dit een angstige kaart. Je ziet hier dat iemand die valt hier van de toren af. In een flits komt deze verandering in je leven. Hele mooie energie. En je hebt de waarheid. De waarheid komt aan het licht. En doordat die waarheid aan het licht komt, ga je stralen. Dan gaat voor de waarheid niet, hè? Zo, wat een krachtige energie. En je hebt hier de 3 van munten. Je werkt vanuit de 3-eenheid. Jij, je innerlijk zelf en universe. Dus je werkt dus samen met de universe om iets voor elkaar te krijgen. Je moet ergens een beslissing over maken en je hebt de soulmate. Iemand waar je de pure liefde mee ervaart. Dus in die pure liefde, daar komt waarheid in het licht en je moet daar een keuze over maken. Een blindelingse keuze. Je intuïtie die geeft jou wat aan. Dat is de 2 van zwaarden. Je ziet hier een vrouw, ze is geblinddoekt. Ze zit achter 2 zwaarden en ze is geblinddoekt. Om haar heen water, de maan, helderheid. Je krijgt dus helderheid van de universe. De universe laat je iets inzien en dan moet je blindelings opvolgen. En het heeft te maken met de soulmate. De pure liefde. En de soulmate is iemand waar je de pure liefde mee ervaart. Dat kan een kind zijn, maar dat kan ook een vriend of een vriendin zijn. Het kan zelfs een buurman of een buurvrouw zijn. Iemand waar je de pure liefde mee ervaart. Gelijkwaardige liefde. Dus iemand die geeft 3 bekers aan jou, maar jij geeft er 3 bekers terug. In die pure kracht. Je ziet die 2 kinderen en die geven de liefde aan elkaar. De ene heeft eten bij zich en die andere heeft een beker bij zich met bloemetjes erin. En dat geeft ze aan elkaar. Een hele mooie uitwisseling. In die puurheid. En het kan dus ook zijn dat er een soulmate in je leven komt. Hè? Iemand waar je de pure liefde mee ervaart. Maar dan moet je dan wel een beslissing over maken. En je intuïtie, die laat je inzien wat voor jou de beste stap is. En ik heb hier de dubbele missie. Dan ga ik even voor de dubbele missie in.
En je hebt de 6 van zwaarden. Een nieuwe richting opgaan in je leven. Ook wel gezien als naar kalme water gaan. Je ziet die 3 mensen, dan ben jij je innerlijk zelf, de universe. En de universe zit hier aan het roer. Die brengt jou samen met je innerlijk zelf ergens naartoe. Het blindelings opvolgen waar de universe jij heen brengt. Want je bent een kind van de kosmos. In die pure kracht. Het is de bedoeling dat je gaat stralen op deze planeet. Dat je die pure liefde gaat uitstralen alle kanten op. In die pure kracht. Want je bent ook die moedige pionroos. Die hele mooie grote knop die open gaat. En je hebt de kluizenaar en de magier. Wauw. En de kluizenaar is iemand die altijd met het licht is. Je ziet hier een persoon en die neemt de tijd voor zichzelf. Heel belangrijk dat je de tijd neemt voor jezelf. En de kluizenaar is altijd met het licht. Ja, hij loopt hier met die lantaarn in zijn hand. Je bent altijd met het licht, altijd met de universe. Alles doe je vanuit de 3-eenheid. Je bent een kind van de kosmos, je gaat stralen. En je hebt de magier, het manifesteren. Je manifesteert dit in de wereld. Die pure kracht, die pure liefde. Want je bent de pionroos, je gaat open. Ja, maar zodra die pionroos open gaat, ja, iedereen kent dat wel, dat is zo'n ontzettende mooie bloem. Ja, dan straal je. Dan beïnvloed je alles om je heen. Kleine kaart voor de pionroos, die moedige pionroos. En je hebt balans. Je staat dan in het balans. Zodra die moedig pionroos open gaat, dan is er balans in je leven. Je ziet hier de 2 van Pentacles. Deze man is aan jokkelen met 2 munten. En samen wordt het een 8, een infinity teken. In de 3-eenheid staan. Jij, je innerlijk zelf en de universe. Hele krachtige energie. En je ziet die bootjes hier op de achtergrond, die gaan heel erg keer over dat water. Dat is wat er om ons heen gebeurt. Hè. Dus als je goed om je oplet, dan is het één grote puinhoop in deze wereld. Iedereen geeft elkaar de schuld van dit is het, nee dat is het, nee zus is het, zo is het. En ondertussen komt die waarheid aan het licht. Je gaat zelf inzien wat de waarheid is. En dat geeft heel veel bevrijding in je leven. Want je hebt die dubbele missie. Je hebt een dubbele missie hier op aarde. In die pure kracht. We slaan de kaart voor de dubbele missie universum. En dat doen we even met het kleine tarotdek. Dat is van dit dek. Voor de dubbele missie. En dat is zo benieuwd. Zo, een prachtige energie. Je hebt de 3 van zwaarden. Eerst moet je jezelf ergens van bevrijden. Bij die dubbele missie. Ergens moet je jezelf van bevrijden. Je ziet hier een vrouw en die trekt een zwaard uit haar lichaam. Dat is een oude pijn. Je moet jezelf bevrijden van een oude pijn. En je hebt hier op de top. En je ziet hier een vrouw die staat op de top van de berg. En helemaal op de top zit die vogel. En ze heeft een schild bij zich. Dat wil zeggen, je wordt continu beschermd door de universe. Maar het is heel belangrijk dat je naar je intuïtie luistert. Dat is die vogel die helemaal op de top zit. Die geeft je alle kennis. En je hebt het manifesteren. Dus je moet iets manifesteren in je leven. Iets waar je naartoe wordt gebracht. Hè? Want daaronder hebben we die 6 van zwaarden. De universe brengt je ergens naartoe. Dan is het alle bevrijding in je leven. Want je moet dingen observeren. Je moet dingen observeren voor die totale bevrijding. En heel goed luisteren naar je intuïtie. Voor die hele sterke fundering die je aan het bouwen bent voor jezelf. Want je hebt hier nog een keer de 3 van munten en de keizerin. Dat is zo'n mooie energie, de 3 van munten. Hè? Het één zijn met jezelf en werken vanuit die 3-eenheid. In dit dek zo mooi afgebeeld. Je ziet hier 3 mensen en die zijn pentacles hoog in de boom aan het ophangen. Dus je bent heel hard bezig iets te manifesteren in deze wereld. En daar steek je heel veel liefde en heel veel aandacht in. Je ziet hier ook een vrouw bij die is zwanger. En je hebt dus al geïnvesteerd in die nieuwe toekomst. Je bent het allemaal aan het observeren en je bent groter en groter aan het worden.
En je hebt de keizerin. En de keizerin is vernieuwing. Dus er komt vernieuwing in je leven in. Een hele mooie energie. Even een slokje koffie. Dus er komt vernieuwing in je leven. De keizerin. Dat is ook wat de lente gaat. Alles wordt nieuw in de lente. De keizerin. In volle kracht afgebeeld. Dus er komt vernieuwing in je leven. Doordat je je lat heel hoog hebt gelegd. Want je bent aan het bouwen aan die fundering. Die hele sterke fundering voor jezelf. Dan gaat voor het bouwen aan de fundering verder. Je hele sterke fundering voor jezelf. En je hebt de hoge priesteres. Hier is waar het om draait. De hoge priesteres. Luisteren naar je intuïtie. De wijsheid en de kennis gebruiken van je zelf. Ze heeft hier een boekrol op schoot. Dus je gebruikt de wijsheid en de kennis van je innerlijk zelf. Daardoor word je steeds groter en groter en wordt die fundering waar je op staat steeds sterker. Want je luistert heel goed naar je intuïtie. Je staat in de kracht van de zon. De allersterkste kaart van het dek. De pure liefde. Je handelt vanuit pure liefde. Want er komt een boodschap naar je toe. Een nieuwe boodschap in je leven. En die gaat in een flits gaat die je leven veranderen. En dan gaat voor de boodschap in weg. En die verandering die eraan komt, die in een flits je leven gaat veranderen. En je hebt de 9 van zwaarden. En de 9 van zwaarden is ergens wakker van liggen. Je ziet hier een vrouw en die wil iets heel erg graag. Je ligt hier tussen die zwaarden. En de zwaarden is dat je bezig bent met je verstand. Dat je heel goed nadenkt. Dat je heel veel dingen, een hele belangrijke beslissing moet maken. Maar je ligt daar dus wakker van. Dus je moet ergens een beslissing over maken en daar lig je wakker van. Hele mooie energie. Dus je ligt hier tussen die zwaarden. Dus heel veel verschillende gedachten die elke keer door je heen gaan van, ja, maar hoe moet ik dit dan doen en hoe moet ik dat dan doen, hoe moet ik dat aanpakken, je moet, ja, het is gewoon heel moeilijk om die slaap weer te vatten, omdat die gedachten maar blijven spelen. Maar je hebt hier de waarheid. De waarheid komt aan het licht. En je moet er een blindelingse keuze over maken, want je handelt vanuit de drie-eenheid. Uit pure liefde. Kan ik dat voor de waarheid doen, hè? Die waarheid die aan het licht komt. Zo, en of hier de waarheid aan het licht komt. Je hebt hier de 5 van staaf, het aangaan. Je gaat het aan. Waar je hier nog wakker van ligt, daar ga je van aan. Je gaat het aan, je gaat de uitdaging aan van de universe. En je hebt de 3 van staaf. Een overwinning behalen in je leven. Er is een blokkade die elke keer in je leven opspeelt, die overwin je. En dan kom je weer in de balans te staan. Je krijgt balans van de universe. Je ziet hier een vlinder en een engel. Hij staat in het water en op het land. De pure kracht. Je bent zowel een vlinder als een engel. Er komt weer balans in je leven. Hele stabiele energie wat er in je leven komt. Want je overwint iets. Want je gaat het aan. Het aangaan. Het doen. En de 9 van staven. Naast de 9 van zwaarden. Een overwinning behalen in je leven. Een moeilijke blokkade, een moeilijke muur overwinnen in je leven. En daar lag je wakker van. Je lag daar wakker van, maar je bent het aangegaan. En dan kom je weer in die balans te staan. Die hele sterke balans in je leven. Want je innerlijk kind staat in de kracht van de universe. Want de universe zit in jou. Dat is zo'n mooie energie. En je manifesteert dat. Je bent een magier. Je manifesteert een nieuwe wereld in je leven. En we hebben hier de koningin van de staaf. Deze vurige energie. Het stralen, de pure kracht. Dit ben je. De koningin van de staaf. Hele vurige, hele krachtige energie. Deze vrouw die kan alles. Als je nou een man of een vrouw bent, dat doet er niet toe. Het staat in die pure kracht. Het gaat om die kracht die je uitstraalt. Die pure liefde. Je staat dus in de kracht van de koningin van de staaf. Je kan alles manifesteren wat je wil. Want je hebt het hier bij de magier en de kluizenaar. Iemand die altijd met het licht is. Want je bent een kind van de universe.
De kind van de kosmos. Want je hebt die moedige pionroos. En er komt balans in je leven. Hele mooie energie. Laat ik uit voor de moedige pionroos en balans in je leven. Zo. En je hebt hier de schildknaap van de muntie. En je hebt hier de 6 van staaf. Succesenergie. En de schildknaap van de munten is een energie dat je bent aan het werk naar iets en dat gaat je heel veel geld opleveren. Heel veel succes. Maar je staat helemaal aan het begin. Je bent ergens mee bezig. Je hebt je lat heel erg hoog gelegd. Je intuïtie vertelt je precies wat je moet doen. En je staat helemaal aan het begin. Je hebt een kleine investering gedaan in jezelf. En je gaat deze investering omzetten naar de 6 van staaf. Een hele grote overwinning. Want dit is de ridder die de stad binnen komt rijden. Die heeft een veldslag gewonnen in zijn leven. Die hele kleine investering die je hebt gedaan, voor je innerlijk zelf, verteld door de universe, die verandert je leven. Want je komt in de kracht te staan van de 6 van staven. Pure kracht, pure liefde wat in je leven komt. Pure kracht, want je hebt een overwinning behaald. Een overwinning voor jezelf. Want je leven is aan het omdraaien. Want je hebt hier de ridder van de munt. Je moet alles heel goed bekijken. Van links, van rechts, van boven, van onder. We beginnen met die fundering. Een hele duidelijke stap maken voor jezelf. Een hele sterke fundering bouwen voor jezelf. En heel goed luisteren naar intuïtie. Je ziet hier de ridder van de munten. Hij staat hier op een kruispunt in zijn leven. En hij bekijkt alles van links, van rechts, van boven, van onder. En als hij alles heeft gezien en geluisterd heeft naar zijn intuïtie, dan maakt hij een stap. Dan maakt hij die stap naar voren. En dan maak je die overwinning voor jezelf. Dan komt dat grote succes in je leven. En dan verandert alles. Mensen, bedankt voor het kijken. Maak er een mooie week van. Blijf aan jezelf werken. En vergeet niet, de liefde komt uit jou.